Hi Ola, in dit video wijs ik jullie hoe ik fine enchiladas maken doe. Ik vang aan met karntortillas en 5 bietertjes te snijden en dan de ruis broden. Wanneer de tortillas is ruis gebroed zijn, dan de tortillas met dat saus en op vlees durchleerd. En ik ga in deze description dat recept voor het enchilada saus. Wanneer op vlees met saus en de tortillas is durchleerd is, dan het alles op in een ploot nemen en dan kaas even streng en bakken, tot het kaas is gesmolten is.